We zijn hier in het Grote Houten Bos. Een bos op de grens met Turnhout, maar gelegen op het grondgebied van de gemeente Gierle en Vosselaar. Het is een oud bos, een Ferrarisbos, een gemengd loofbos met een ontzettelijke ecologische waarde. Een heel plezant bos om hier in het weekend bij goede weer te komen wandelen met de kinderen. Om hier op verkenning te gaan en op ontdekking te gaan. Ons favoriete seizoen is natuurlijk de herfst. Zo'n loofbos, dat geeft prachtige kleuren in de herfst. We kunnen hier op ontdekkingstocht gaan. We vinden hier onwaarschijnlijk veel paddenstoelen en zwammen. En gewapend met ons loepje vinden we dan nog heel veel dingen die andere mensen misschien zouden voorbijlopen. Maar ik vind het heel belangrijk om aan de kinderen te leren van hier de natuur te komen ontdekken. Tussen 1994 en 2000 zat ik voor Agelef in de tijd in de gemeenteraad samen met Lieve Kaars. En we hebben op een bepaald moment een agendapunt ingediend om het bos te klasseren. Naar aanleiding van geruchten dat hier een Nederlander zou beginnen met een acacia plantage, het Europees herthout. En het bos gaan ontginnen dus met die acacia bomen. De meerderheid CVP in de tijd was er eerst niet voor te vinden, maar dat is een enige maal dat wij dus de gemeenteraad hebben kunnen laten pauzeren en is de CD&V, de CVP in die tijd, meegegaan in het agendapunt. En dan is het Grote Houten Bos geclasseerd met de omliggende landbouwgronden erbij. Ja, het verhaal stopt niet bij de klassering natuurlijk, hè, want dan is er in de periode 2000-2001 heeft het Vlaams Gewest door ANB het bos gekocht en is er ook tegelijkertijd een plan opgesteld, een beheersplan, om het bos ecologisch om te vormen naar een gemengd loofbos. Dus er is heel wat exoten zijn nogal flink verwijderd, maar is er ook een plan opgesteld om het open te stellen. En dat is het belang van het bos, denk ik, voor de ganse omgeving. Dus er zijn flinke wandelpaden voorzien, ruiterpaden, fietspaden, waardoor het bos eigenlijk geen natuurreservaat is met draad erom, maar echt een vrij toegankelijk en recreatief belangrijk bos. Het Grote Houten Bos is ook een Ferrarisbos. Dat wil dat zeggen, dat is een bos dat aangeplant is 15, 16e eeuw. Had toen ook zijn belang als jachtgebied voor de hertogen van Brabant, die in Turnhout resideerden. Maar ook de dag van vandaag is dat nog van belang, omdat we hier te maken hebben met vrij oude en autochtone planten. En op vlak van klimaat is de bosbodem, wanneer hij zo oud is, heel belangrijk voor CO2-opslag. Dus dit bos heeft niet alleen een biologische, ecologische functie, maar ook op vlak van klimaat is dat een geweldige CO2-buffer.